Sisa Aghi. Geboren 25 september 1962 te Jausa, overleden 11 augustus 2020 te Paramaribo, legendarische Kaskawi performer. Agnes Nagy, Sisa Aghi, werd geboren in Jausa, een dorp aan de Tapanahoni-rivier. Ze danste graag op feestjes in de wijk Latour, die druk bezocht werden door jongeren. Als Okaanse viel ze op met haar vertolking van Aleke-liederen. Aleke is een Okaanse dansvorm waarbij ook zang belangrijk is. Zo werd Nagy ontdekt door manager Glenn Rijke van de band Aisasi, opgericht in 1990. In Aisasi werd Nagy een performer van kaliber die het publiek wist op te zwepen. Als zangeres maakte ze in 1994 naam met de tophits Faluma en Bapinda. Beide goed voor een gouden plaat. Faluma ding ding ding, Faluma ding ding ding. Faluma werd in de uitvoering van Alison Hinds ook een hit in het Caribisch gebied. Faluma ding ding ding, Namya lama de, Boko ejana, Kapasi ejana, Dago ejana, ding ding ding. Tijdens de reunie-show van Aisasi op 4 mei 2013 in het Flamboyant Park ging het publiek uit zijn dak toen Nagy gekleed in de kleuren van de Surinaamse vlag haar iconische lied inzette, Faluma Ding Ding Ding.